Wie van jullie heeft er allemaal een tablet thuis? Dat zijn er heel veel vingers. Iedereen zelfs, ja. En wie heeft een smartphone thuis? Dat is wisselend, ja. Kunnen jullie eens voordoen hoe het juist niet zou moeten? Hoe zou je het meest verkeerd achter de laptop of de tablet kunnen zitten? Ik zie, jullie weten dat hartstikke goed, hè? Sommigen die zitten helemaal zo naar voren, sommigen leunen op één kant. En wat doe je wanneer het moeilijk wordt? Kun jij dat zeggen? Ik ga dan meestal van houding verwisselen. Ja, dat is een hele goeie. Ja. En op school zit je dan ook achter de tablet of zit je dan vaak hier? Nou, we doen werken op de tablet. Ja. En, als we bijvoorbeeld nieuwsbegrip maken, dan doen we dat op. Dan doen we dat hier, ja. Let je er ook extra op, op je houding? Nou, mijn moeder heeft het wel vroeger een keer tegen me gezegd, ongeveer een jaar geleden, maar dat valt eigenlijk wel mee. Nou, als ik veraf ga zitten en ik ga dan typen, kijk maar eens wat mijn rug dan doet. Ja, die gaat dan krop en als je dat altijd doet, dan is dat niet goed. Nee, dan word je inderdaad, krijg je echt een kromme rug. Ja. Mijn dingen zitten goed, dit kan ook zo makkelijk en mijn arm zit goed, Ja. want ik ga niet zo zitten. Nee. Dus als je zo doet, dan is het ook niet goed. Dus Nee. als je zo doet, dan kan je gewoon lekker en dan zitten je schouders ook goed en dan kan je het goed typen. Jij weet het hartstikke goed nu, ja. Wie van jullie heeft ook een tablet thuis? En hoe lang zit je dan meestal met je tablet op de bank? Nou ja, vroeger was het meestal zo'n 2 uur. Maar 2 uren achter elkaar aan, ja, ja. Wat denk je dat goed is, hoe lang? Maximaal denk ik een uurtje. Ja, dat is echt inderdaad eigenlijk een half uurtje maar.